Er zijn onderwerpen die je liever ontwijkt. Niet omdat ze onbelangrijk zijn, maar omdat ze zo geladen zijn dat elk woord een lont kan worden. Vandaag stappen we precies dat mijnenveld in. In Nederland, maar ook ver daarbuiten, woedt een strijd om iets dat fundamenteler is dan onderwijs. Fundamenteler dan politiek. Fundamenteler zelfs dan cultuur. Het gaat om de vraag wie onze kinderen vormt. Wie bepaalt wat ze leren over hun lichaam, hun grenzen, hun identiteit. En vooral wie daar de macht over heeft. Dit is geen aflevering voor mensen die alleen bevestiging zoeken. Dit is een aflevering voor mensen die willen begrijpen waarom dit onderwerp wereldwijd zoveel angst, woede en verwarring oproept. Mijn naam is Sal van der Bijl en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Sal's Place podcast. Vandaag gaan we het hebben over kinderen, seksualiteit en macht. Het wereldwijde onderwijsconflict. Dit is Sal's Place podcast. Meer nieuws, diepgang en onverklaarbare zaken. Het is 8 uur 's ochtends. Een basisschool in een rustige Nederlandse wijk. De lucht is helder. De straat nog vochtig van een nachtelijke regenbui. Fietsen worden geparkeerd. Kinderen rennen naar binnen. Ouders geven vluchtige kusjes. Alles lijkt normaal. Maar achter die normaliteit schuilt een spanning die je niet ziet. Tenzij je weet waar je moet kijken. Een moeder staat naast me. Ze heeft haar jas nog half open, alsof ze te gehaast was om hem dicht te doen. Ze vertelt me dat ze pas via een WhatsApp-groep hoorde dat haar kind die week lentekriebels zou krijgen. Ze wist niet precies wat het inhield. Ze wist alleen dat het over seksuele vorming ging. En dat woord vorming bleef bij haar hangen. Waarom vorming? Vroeg ze me. Waarom niet gewoon voorlichting? Waarom moet een school mijn kind vormen op dit gebied? Ik zie de spanning in haar gezicht. Niet boosheid, maar onzekerheid. Een gevoel dat ze iets mist, dat er iets gebeurt waar ze geen grip op heeft. En precies dat gevoel, dat sluimerende, knagende gevoel van controleverlies, is de rode draad die ik tijdens mijn periode in de gemeenteraad van Breda en de afgelopen jaren overal hoorde. Niet alleen in Nederland, maar ook in Duitsland, België, Frankrijk, Canada en Australië. Overal klinkt dezelfde zorg. Wie bepaalt wat kinderen leren over hun lichaam? Maar er is nog iets anders. Iets dat je pas ziet als je langer blijft staan. Een andere ouder. Een vader dit keer komt erbij staan. Hij heeft een totaal andere houding. Rustig, zelfverzekerd. Hij zegt dat hij blij is dat de school dit oppakt. Dat hij zelf niet weet hoe hij dit gesprek moet voeren. Dat hij bang is dat zijn kinderen anders hun informatie van TikTok halen. 2 ouders. 2 werelden. 1 schoolplein. En precies daar begint het conflict. Wanneer je met ouders spreekt, merk je dat de discussie zelden gaat over 1 specifiek lespakket. Het gaat over iets veel fundamentelers. Het gevoel dat de regie over de opvoeding langzaam verschuift van het gezin naar de school. En van de school naar de overheid. Een vader vertelt me dat hij bang is dat zijn kind te vroeg wordt blootgesteld aan thema's waar hij zelf nog niet eens woorden voor heeft. Hij zegt: ik wil niet dat mijn kind bang wordt voor zijn eigen lichaam. Ik wil niet dat hij dingen hoort die hij nog niet kan begrijpen. Een andere ouder zegt
dat ze bang is dat haar kind in verwarring raakt over identiteit, grenzen en intimiteit. Ze vertelt me dat haar dochter van 7 thuis kwam met vragen waar ze zelf nog nooit over had nagedacht. Niet omdat ze het onderwerp wil vermijden, maar omdat ze het gevoel heeft dat de timing niet klopt. Maar er zijn ook ouders die zeggen dat ze juist opgelucht zijn dat scholen dit oppakken. Dat ze zelf niet weten hoe ze dit gesprek moeten voeren. Dat ze bang zijn dat hun kinderen anders hun informatie van TikTok halen. Dus de angst zit niet in het onderwerp zelf. De angst zit in het gevoel van controleverlies. Kijk, wanneer je buiten Nederland kijkt, zie je dat dit geen geïsoleerd fenomeen is. Het is geen Nederlands debat, geen Nederlandse angst, geen Nederlandse polarisatie. Het is een mondiale worsteling, een spiegel die overal dezelfde barsten laat zien. Ik begin in Zweden, een land dat vaak wordt gezien als het toonbeeld van progressieve opvoeding. Daar begint seksuele educatie al vroeg, soms al in de kleuterklas. Niet met anatomische details, maar met gesprekken over emoties, grenzen, veiligheid. De Zweedse overheid noemt het levensvaardigheden. De gedachte is dat kinderen die vroeg leren praten over gevoelens, later beter beschermd zijn tegen misbruik en manipulatie. Maar zelfs daar, in een land dat bekend staat om zijn openheid, is er weerstand. Ik sprak een Zweedse moeder die zei dat ze het gevoel had dat de school haar rol overnam. Ze vertelde dat haar zoon thuis kwam met vragen waar ze zelf nog nooit over had nagedacht. Niet omdat ze het onderwerp wilde vermijden, maar omdat ze het gevoel had dat de timing niet klopte. Ze zei: ik wil niet dat de school bepaalt wanneer mijn kind klaar is voor dat gesprek. Het is mijn taak. En dan is er Frankrijk. Een land waar seksuele educatie al decennia verplicht is, maar waar de uitvoering per school enorm verschilt. In sommige scholen is het een nuchter, feitelijk programma. In andere scholen is het veel breder, met de aandacht voor gender, identiteit, relaties. En ook daar zie je dezelfde spanning. Ouders die zich afvragen of scholen te ver gaan. En scholen die zeggen dat ze kinderen willen beschermen in een wereld die steeds complexer wordt. In Duitsland zie je weer een ander patroon. Daar hebben scholen veel vrijheid, maar zijn ze verplicht ouders te informeren. Het klinkt ideaal, maar zelfs daar ontstaan conflicten. Ik sprak een Duitse vader en die zei dat hij zich overvallen voelde toen zijn dochter thuis kwam met verhalen over een les die hij niet had zien aankomen. Hij zei: ik wil niet dat mijn kind bang wordt voor haar eigen lichaam. Ik wil dat ze het leert kennen op een manier die past bij haar leeftijd. En dan is er Canada. Een land waar seksuele educatie sterk gericht is op digitale veiligheid. Niet alleen op het lichaam, maar op de online wereld waarin kinderen opgroeien. Hoe herken je manipulatie? Hoe ga je om met druk? En hoe bescherm je jezelf tegen mensen die je niet kent? Het klinkt logisch, maar ook daar is weerstand. Sommige ouders vinden het te vroeg, te expliciet, te veel. En dan tenslotte de Verenigde Staten. Een land dat in alles verdeeld lijkt. En seksuele educatie is daarop geen uitzondering. In sommige staten wordt nauwelijks seksuele voorlichting gegeven. In andere staten juist heel uitgebreid, soms zelfs controversieel. In sommige staten is het verboden om bepaalde onderwerpen te bespreken en in andere staten is het verplicht. Het resultaat is een lappendeken van regels, verwachtingen en conflicten. Wat opvalt, is dat overal dezelfde discussie speelt. Hoe jong is te jong? Hoeveel is te veel en wie bepaalt dat? Het is een mondiale worsteling met dezelfde vragen, dezelfde angsten, dezelfde onzekerheden. En dat maakt het onderwerp groter dan een Nederlands lespakket. Het maakt een spiegel van onze tijd. Laten we één misverstand meteen helder maken. In geen enkel Europees land, in geen enkele westerse democratie,
kunnen kinderen toestemming geven voor seksuele handelingen met volwassenen. Niet juridisch, niet moreel, niet maatschappelijk. Dat is een harde grens. Een grens die niet verschuift door een lespakket, een schoolprogramma of een beleidsnota. Voor nu dan. Maar dat betekent niet dat ouders geen legitieme vragen hebben over hoe kinderen leren over grenzen, intimiteit en identiteit. Want de manier waarop je kinderen leert over hun lichaam bepaalt mede hoe ze later omgaan met veiligheid, autonomie en zelfvertrouwen. Ik spreek een Nederlandse jurist die gespecialiseerd is in kinderrechten en ze vertelt me dat seksuele educatie juist bedoeld is om kinderen te beschermen. Niet om hen te seksualiseren, maar om hen weerbaar te maken. Ze zegt, kinderen die weten wat grenzen zijn, herkennen sneller wanneer iemand die grenzen overschrijdt. Dat is geen volwassenheid, dat is veiligheid. Maar ik spreek ook ouders die zeggen dat ze bang zijn dat kinderen te vroeg worden geconfronteerd met thema's waar ze nog niet aan toe zijn. Ze zeggen dat ze bang zijn dat hun kinderen in verwarring raken. Dat ze bang worden voor hun eigen lichaam en dat ze dingen horen die ze nog niet kunnen begrijpen. En dan is er nog een derde groep. Ouders die zeggen dat ze niet tegen seksuele educatie zijn, maar dat ze zich buitenspel gezet voelen. Dat ze het gevoel hebben dat scholen beslissingen nemen zonder hen te betrekken. Dat ze het gevoel hebben dat hun rol als opvoeder wordt ondermijnd. De juridische realiteit is helder, maar de emotionele realiteit is dat niet. En precies daar ontstaat het conflict. Wanneer je met ouders spreekt, hoor je vooral emoties. Zorgen, frustraties, onzekerheden. Maar wanneer je met leraren spreekt, hoor je iets anders. Je hoort vermoeidheid. Je hoort twijfel. Je hoort een soort stille worsteling die zelden wordt uitgesproken, maar die in bijna elk gesprek voelbaar is. Ik zit in een leeg klaslokaal. De stoelen staan nog op de tafels. De geur van stiften en papier hangt in de lucht. Tegenover me zit een leerkracht die al 20 jaar voor de klas staat. Ze vraagt of ik haar naam niet noem. Niet omdat ze iets te verbergen heeft, maar omdat ze bang is dat één verkeerd geïnterpreteerde zin haar carrière kan schaden. En dat zegt eigenlijk al genoeg. Ze vertelt me dat ze elk jaar opnieuw twijfelt over hoe ze dit onderwerp moet aanpakken. Niet omdat ze het niet belangrijk vindt, maar omdat ze bang is dat één verkeerd woord verkeerd kan vallen. Ze zegt dat ze soms het gevoel heeft dat ze op een koord loopt, hoog boven een ravijn zonder vangnet. Aan de ene kant ouders die vinden dat ze te ver gaat. Aan de andere kant de ouders die vinden dat ze niet ver genoeg gaat. En in het midden kinderen die haar vertrouwen, die haar vragen stellen, die haar zien als iemand die antwoorden heeft. Ze vertelt me over een moment dat haar altijd is bijgebleven. Een meisje van 8 dat na de les bleef hangen. Ze vroeg of ze even mocht praten. Ze zei dat iemand haar online had benaderd, een onbekende. Iemand die haar foto's vroeg. Het meisje wist niet wat ze moest doen. Ze was bang. Ze schaamde zich. Ze durfde het thuis niet te vertellen. De leerkracht zegt dat dit precies is waarom ze vindt dat seksuele educatie belangrijk is. Niet omdat kinderen moeten worden blootgesteld aan volwassen thema's, maar omdat ze moeten weten hoe ze zichzelf kunnen beschermen. Ze zegt, kinderen leven in een wereld die wij niet hebben gekend. Ze hebben een telefoon in hun hand voordat ze kunnen fietsen. Ze worden geconfronteerd met dingen waar wij als volwassenen soms al moeite mee hebben. Als wij hen niet leren hoe ze zichzelf kunnen beschermen, wie doet het dan? Maar ze vertelt ook over de andere kant, want die is er zeker. Over ouders die boos worden. Over ouders die zeggen dat ze hun kinderen in verwarring brengt. Over ouders die zeggen dat ze hun rol overneemt. Ze zegt dat ze het begrijpt. Dat ze zelf ook moeder is. Dat ze weet hoe kwetsbaar het voelt wanneer iemand anders iets bespreekt met je kind waar jij nog niet klaar voor bent.
Ze zegt dat ze soms het gevoel heeft dat ze gevangen zit tussen twee werelden. De wereld van de kinderen, die bescherming nodig hebben. En de wereld van de ouders, die regie willen houden. En ergens daartussen staat zij, met een krijtje in haar hand. Met een curriculum die ze moet volgen. Met een klas vol kinderen die allemaal anders zijn. Allemaal anders denken, allemaal anders voelen. Ze kijkt naar het lege lokaal en zegt zacht: ik wil kinderen beschermen. Maar ik wil ook ouders niet het gevoel geven dat ik hun rol overneem. Het is een dunne lijn. Een lijn die elk jaar dunner lijkt te worden. Er is een element in dit hele debat dat vaak wordt vergeten. Een element dat misschien wel de grootste rol speelt, maar het minst wordt besproken. De digitale wereld. Kinderen groeien tegenwoordig op in een omgeving die wij als volwassenen niet volledig begrijpen. Een wereld waarin grenzen vervagen, waarin anonimiteit een masker is en waarin informatie ongefilterd binnenkomt. Een wereld waarin een kind van 7 binnen 1 seconde iets kan zien waar het nog jaren van kan schrikken. Ik spreek een psycholoog die gespecialiseerd is in digitale veiligheid. Ze vertelt me dat kinderen tegenwoordig niet alleen moeten leren hoe hun lichaam werkt, maar ook hoe de digitale wereld werkt. Ze zegt dat kinderen soms eerder worden geconfronteerd met online risico's dan met fysieke risico's. Dat ze soms eerder worden benaderd door een onbekende online dan door iemand in hun omgeving. En dat de gevaren niet altijd zichtbaar zijn, maar wel reëel. Ze vertelt me over een jongen van 10 die via een game werd benaderd door iemand die zich voordeed als een leeftijdsgenoot. Ze speelden samen, ze praten samen. En langzaam, heel langzaam, begon die ander vragen te stellen. Eerst onschuldig en later minder onschuldig. En de jongen wist niet wat hij moest doen. Hij dacht dat het normaal was. Hij dacht dat het erbij hoorde. De psycholoog zegt dat dit precies is waarom seksuele educatie niet alleen gaat over het lichaam, maar ook over grenzen. Over veiligheid. Over herkennen wanneer iets niet klopt. Ze zegt dat kinderen die weten wat grenzen zijn, sneller herkennen wanneer iemand die grenzen overschrijdt. Dat het niet gaat om seksualiseren, maar om beschermen. Maar er is ook een andere kant. Ouders die zeggen dat ze bang zijn dat kinderen te vroeg worden geconfronteerd met thema's waar ze nog niet aan toe zijn. Ouders die zeggen dat ze bang zijn dat hun kinderen in verwarring raken. Ouders die zeggen dat ze het gevoel hebben dat scholen te veel nadruk leggen op risico's, waardoor kinderen bang worden voor hun eigen lichaam. En dan is er nog die derde groep. Ouders die zeggen dat ze niet tegen seksuele educatie zijn, maar dat ze zich buitenspel gezet voelen. Dat ze het gevoel hebben dat scholen beslissingen nemen zonder hen te betrekken. Dat ze het gevoel hebben dat hun rol als opvoeder wordt ondermijnd. De digitale wereld heeft alles veranderd. Maar de manier waarop we kinderen voorbereiden op die wereld is nog niet mee veranderd. En precies daar ontstaat het conflict. Wanneer je lang genoeg met ouders, leraren, psychologen en beleidsmakers spreekt, ontstaat er een patroon. Niet in de feiten, maar in de verwachtingen. In de toekomstbeelden die mensen schetsen. En die toekomstbeelden lopen uiteen van hoopvol tot ronduit dystopisch. Ik begin met het scenario dat het meest wordt genoemd door mensen die vertrouwen hebben in het systeem. Het scenario waarin scholen en ouders samenwerken. Waarin er transparantie is, overleg, vertrouwen. Waarin scholen duidelijk communiceren wat ze doen, waarom ze het doen en hoe ze het doen. Waarin ouders niet worden overvallen, maar worden meegenomen. Waarin kinderen leren over hun lichaam op een manier die past bij hun leeftijd, hun ontwikkeling en hun thuissituatie. In dit scenario is seksuele educatie geen bron van conflict, maar een bron van bescherming. Kinderen leren wat grenzen zijn. Ze leren hoe ze zichzelf kunnen beschermen. Ze leren hoe ze moeten praten over dingen die moeilijk zijn.
Ze leren dat hun lichaam van hen is en van niemand anders. En ouders voelen zich gesteund, niet buitengesloten. Maar er is ook een ander scenario. Een scenario dat wordt genoemd door ouders die zich zorgen maken. Ouders die het gevoel hebben dat de overheid steeds meer invloed krijgt op de opvoeding. Ouders die bang zijn dat scholen te veel nadruk leggen op thema's waar kinderen nog niet aan toe zijn. Ouders die bang zijn dat hun kinderen in verwarring raken. Dat ze bang worden voor hun eigen lichaam. Dat ze dingen horen die ze nog niet kunnen begrijpen. In dit scenario groeit het wantrouwen. Ouders trekken zich terug. Scholen worden defensief. Politiek polariseert. En kinderen komen klem te zitten tussen ideologieën, angsten en belangen. Het gesprek verstomt, de kloof groeit. En ergens in die kloof staan kinderen. Niet als pionnen, maar als slachtoffers van een debat dat niet over hen gaat, maar over macht. En dan is er nog een derde scenario. Een scenario dat zelden hardop wordt uitgesproken, maar dat wel in de lucht hangt. Het scenario waarin de digitale wereld sneller verandert dan wij kunnen bijhouden. Waarin kinderen worden geconfronteerd met risico's die wij niet kunnen voorspellen. Waarin scholen proberen te beschermen, maar ouders het gevoel hebben dat ze worden buitengesloten. Waarin de overheid probeert te reguleren, maar altijd te laat is. In dit scenario ontstaat een soort vacuüm. Een vacuüm waarin niemand precies weet wat de juiste aanpak is. Een vacuüm waarin kinderen zelf moeten navigeren door een wereld die complexer is dan ooit. Een vacuüm waarin fouten worden gemaakt. Niet uit kwade wil, maar uit onwetendheid. De vraag is niet welk scenario we willen. De vraag is welk scenario we aan het creëren zijn. Wanneer je alle lagen afpelt, de emoties, de misverstanden, de politieke retoriek, de mediahypes, blijft er één vraag over die alles bepaalt. Wie vormt onze kinderen? Het is een vraag die zo simpel lijkt, maar zo complex is. Want kinderen worden niet gevormd door één persoon, één instituut, één systeem. Ze worden gevormd door een netwerk van invloeden. Ouders, scholen, vrienden, media, cultuur, technologie. En precies dat maakt het zo moeilijk. Ik spreek een socioloog die gespecialiseerd is in opvoeding en macht. En hij vertelt me dat dit debat niet gaat over seksualiteit. Niet echt. Het gaat over macht. Over wie bepaalt wat normaal is. Over wie bepaalt wat kinderen moeten weten. Over wie bepaalt wanneer ze dat moeten weten. En over wie bepaalt hoe ze dat moeten weten. Hij zegt dat dit debat zo explosief is omdat het raakt aan iets dat dieper gaat dan onderwijs. Het raakt aan identiteit, aan cultuur, aan vertrouwen. Aan de vraag wie wij zijn als samenleving en aan de vraag wie wij willen zijn. Maar hij zegt ook dat er een gevaar schuilt in dit debat. Het gevaar dat we vergeten waar het uiteindelijk om gaat. Kinderen. Niet als symbool, niet als argument en niet als wapen in een cultureel conflict, maar als mensen. Kwetsbare mensen. Mensen die bescherming nodig hebben. Mensen die begeleiding nodig hebben. Mensen die liefde nodig hebben. Hij zegt dat het grootste risico niet is dat scholen te ver gaan. Het grootste risico is dat we elkaar verliezen. Dat we zo verstrikt raken in onze eigen angsten, onze eigen overtuigingen, onze eigen ideologieën dat we vergeten te luisteren. Dat we vergeten te praten. Dat we vergeten dat we uiteindelijk allemaal hetzelfde willen. Kinderen die veilig zijn. Kinderen die zichzelf kunnen zijn. Kinderen die opgroeien in een wereld die hen beschermt, niet verward. En precies daar, in dat besef, ligt misschien wel de sleutel. Niet in het curriculum, niet in de politiek, niet in de media, maar in het gesprek. Het gesprek dat we met elkaar moeten voeren. Niet om te winnen, maar om elkaar te begrijpen. Er is een moment in elk maatschappelijk debat waarop de onderliggende spanningen niet langer subtiel zijn,
waarin de scheuren zichtbaar worden, waarin de botsing van werelden niet langer abstract is, maar tastbaar. En precies dat moment zie je terug in de gesprekken die ik de afgelopen jaren voerde. Ik zit in een buurthuis, aan een lange houten tafel. Aan de ene kant zitten ouders die zich zorgen maken. Aan de andere kant zitten ouders die vertrouwen hebben in het systeem. En in het midden zit een schooldirecteur die probeert uit te leggen wat de school doet, waarom ze het doet en hoe ze het doet. Het gesprek begint rustig, beleefd, voorzichtig. Maar al snel wordt duidelijk dat de kloof groter is dan woorden kunnen overbruggen. Een moeder zegt dat ze het gevoel heeft dat haar kind te vroeg wordt blootgesteld aan thema's waar ze nog niet aan toe is. Ze vertelt dat haar dochter thuis kwam met vragen die ze niet kan beantwoorden. Niet omdat ze het onderwerp wil vermijden, maar omdat ze het gevoel heeft dat de timing niet klopt. Ze zegt dat ze bang is dat haar kind in verwarring raakt, dat ze bang wordt voor haar eigen lichaam, dat ze dingen hoort die ze nog niet kan begrijpen. En aan de andere kant van de tafel zit een vader die zegt dat hij juist opgelucht is, dat de school dit oppakt. Hij vertelt dat hij zelf niet weet hoe hij dit gesprek moet voeren. Dat hij bang is dat zijn kinderen anders hun informatie van TikTok halen. Hij zegt dat hij vertrouwen heeft in de school. Dat hij gelooft dat leraren weten wat ze doen. En dat hij gelooft dat kinderen beschermd moeten worden tegen de digitale wereld. En dan is er de schooldirecteur. Een man die zichtbaar moe is. Niet fysiek, maar mentaal. Hij zegt dat hij begrijpt dat ouders zich zorgen maken. Dat hij begrijpt dat ouders het gevoel hebben dat ze de regie verliezen. Maar hij zegt ook dat hij ziet wat er gebeurt wanneer kinderen geen informatie krijgen. Hij vertelt over kinderen die worden benaderd door onbekenden online. Over kinderen die niet weten wat grenzen zijn. Over kinderen die bang zijn om te praten omdat ze niet weten hoe. Het gesprek wordt intenser. Niet vijandig, maar geladen. Je voelt de spanning in de lucht. Je voelt dat iedereen gelijk wil hebben, maar dat niemand echt wil luisteren. Je voelt dat dit gesprek niet gaat over feiten, maar over gevoelens. Over vertrouwen, over macht. En ergens in dat gesprek besef ik iets. Iets dat ik al langer voelde, maar nog niet hardop had uitgesproken. Dit debat gaat niet over seksuele educatie. Nee, niet echt. Het gaat over identiteit. Over cultuur. Over de vraag wie wij zijn als samenleving. En over de vraag wie wij willen zijn. Het gaat over ouders die bang zijn dat ze hun kinderen verliezen aan een wereld die ze niet begrijpen. Het gaat over scholen die proberen te beschermen, maar het gevoel hebben dat ze worden aangevallen. Het gaat over kinderen die klem zitten tussen twee werelden die allebei zeggen dat ze het beste met hen voor hebben. En precies daar, in die botsing van werelden, ontstaat het conflict. Er is een moment in elk gesprek waarop woorden niet meer genoeg zijn. Waarin de stilte meer zegt dan wat er wordt uitgesproken. En precies dat moment zie je terug in de gesprekken die ik voerde met kinderen. Ik zit in een klaslokaal. De stoelen staan in een kring. De kinderen zijn tussen de 8 en 10 jaar oud. Ze kijken me aan met een mengeling van nieuwsgierigheid en voorzichtigheid. Ze weten dat ik in de politiek zat, dat ik een podcast maak en ze weten dat ik vragen ga stellen. Maar ze weten niet precies waarom. Ik vraag hen wat ze vinden van de lessen over het lichaam, over grenzen, over gevoelens. En wat me opvalt, is dat hun antwoorden veel eenvoudiger zijn dan die van volwassenen. Veel eerlijker, veel minder beladen. Een meisje zegt dat ze het fijn vindt dat ze weet dat ze nee mag zeggen. Dat ze weet dat haar lichaam van haar is. Dat ze weet dat ze iemand mag vertellen als ze iets niet goed voelt. Ze zegt dat ze zich veiliger voelt, niet omdat ze bang is, maar omdat ze begrijpt wat haar gevoel betekent. Een jongen zegt dat hij het soms verwarrend vindt. Dat hij niet altijd begrijpt waarom ze bepaalde dingen moet leren. Maar hij zegt ook dat hij het fijn vindt dat hij vragen mag stellen.
Dat hij het fijn vindt dat hij niet wordt uitgelachen en dat hij het fijn vindt dat hij niet alleen is. En dan is er een ander kind, een jongen die stil is, die naar de grond kijkt. Die pas na een lange stilte iets zegt. Hij vertelt dat iemand hem online had benaderd. Dat hij niet wist wat hij moest doen. Dat hij bang was, dat hij zich schaamde. Dat hij dacht dat het zijn schuld was. En dat hij pas durfde te praten nadat hij in de klas had geleerd dat zijn lichaam van hem is. Dat nee zeggen oké is. En dat praten oké is. En precies daar, in die stilte tussen de woorden, besef ik iets. Iets dat ik al langer voelde, maar nog niet hardop had uitgesproken. Dit debat gaat niet over lespakketten. Niet over politiek, niet over ideologie. Het gaat over kinderen. Over hun veiligheid. Over hun vertrouwen, over hun toekomst. En precies daarom is dit gesprek zo belangrijk. Er is een moment waarop je beseft dat dit onderwerp zwaarder is dan je dacht. Niet omdat het ingewikkeld is, maar omdat het raakt aan iets dat dieper gaat dan woorden. Iets dat je voelt in je borst, in je keel, in de stilte tussen twee zinnen. Het moment waarop je beseft dat het niet gaat over beleid, niet over lespakketten, niet over politiek. Het gaat over verantwoordelijkheid. Over de verantwoordelijkheid die wij als volwassenen dragen voor kinderen die nog niet begrijpen hoe complex de wereld is. Ik zit achter mijn computer. De lichten zijn gedimd. De microfoon staat voor me. En ik denk terug aan alle gesprekken die ik de afgelopen jaren heb gevoerd. Met de ouders die bang zijn dat hun kinderen te vroeg worden blootgesteld aan thema's waar ze nog niet aan toe zijn. Met leraren die bang zijn dat ze fouten maken. Met kinderen die bang zijn om te praten. Met beleidsmakers die bang zijn om te weinig te doen. En met experts die bang zijn dat we te laat zijn. En precies daar, in die opeenstapeling van angsten, zie je de kern van het probleem. Niet dat mensen het niet met elkaar eens zijn, maar dat iedereen bang is. Bang om te verliezen wat ze het meest dierbaar vinden. Bang om fouten te maken. Bang om te weinig te doen. Bang om te veel te doen. Bang om de controle te verliezen. Bang om de verantwoordelijkheid te dragen. Ik denk terug aan een gesprek met een kinderpsycholoog. Ze zei dat kinderen niet bang worden van informatie. Ze worden bang van stilte, van geheimen. Van dingen die niet worden uitgelegd. Van dingen die ze voelen, maar niet begrijpen. Ze zei dat kinderen die weten wat grenzen zijn, sneller herkennen wanneer iemand die grens overschrijdt. Dat kinderen die weten dat ze mogen praten, sneller hulp zoeken. Dat kinderen die weten dat hun lichaam van hen is, sterker staan. Maar ze zei ook dat timing alles is. Dat kinderen niet allemaal hetzelfde zijn. Dat sommige kinderen klaar zijn voor bepaalde gesprekken, terwijl andere kinderen dat nog niet zijn. En dat er geen universele leeftijd is waarop kinderen iets moeten leren. Dat opvoeding maatwerk is. Dat onderwijs maatwerk zou moeten zijn. En dat precies daar de spanning ontstaat. Tussen het individuele kind en het collectieve systeem. Denk terug aan een gesprek met een ouder die zei dat ze het gevoel had dat haar kind werd gevormd door een systeem dat ze niet begrijpt. Dat ze bang was dat haar kind dingen zou leren die niet past bij de waarden, hun cultuur, hun gezin. En dat ze bang was dat ze haar kind zou kwijtraken aan een wereld die sneller verandert dan zij kan bijhouden. En ik denk terug aan een leraar die zei dat hij het gevoel had dat hij verantwoordelijk werd gehouden voor dingen waar hij geen controle over heeft. Dat hij bang was dat één verkeerd woord zijn carrière zou schaden. Dat hij bang was dat hij kinderen zou verwarren. Dat hij bang was dat hij ouders zou verliezen. Dat hij bang was dat hij het verkeerde zou doen, zelfs als hij het juiste probeert te doen. En precies daar, in die gedeelde angst, zie je iets dat we vaak vergeten. Niemand heeft alle antwoorden. Niemand weet precies wat goed is. Niemand weet precies wat werkt.
Niemand weet precies wat kinderen nodig hebben in een wereld die sneller verandert dan wij kunnen bijhouden. Maar één ding weten we wel. Kinderen hebben ons nodig. Niet als tegenstanders. Niet als rivalen. En niet als vertegenwoordigers van verschillende kampen. Maar als volwassenen die bereid zijn te luisteren, te praten, te twijfelen, te leren en vooral te beschermen. Er is een stilte die valt wanneer je een onderwerp hebt uitgeplozen tot er niets meer van overblijft dan de kern. Een stilte die niet leeg is, maar vol. Vol inzichten, vol emoties, vol vragen die niet verdwijnen, maar die je anders gaat zien. Ik zit weer achter mijn computer, de opname loopt nog. De muziek staat klaar om in te zetten en ik denk aan de kinderen die ik heb gesproken in al die jaren. Aan hun eerlijkheid, aan hun eenvoud, aan hun kwetsbaarheid, aan hun kracht. En ik denk aan de ouders die ik heb gesproken, aan hun zorgen, aan hun liefde. Aan hun angst om de controle te verliezen en aan hun verlangen om hun kinderen te beschermen. En ik denk aan de leraren die ik heb gesproken, aan hun toewijding, aan hun twijfel, aan hun verantwoordelijkheid, aan hun strijd om het juiste te doen in een wereld die steeds complexer wordt. En ik denk aan u, luisteraar, aan uw rol in dit verhaal, aan uw verantwoordelijkheid, aan uw vragen, aan uw twijfels, aan uw verlangen om te begrijpen. Dit debat gaat niet over lespakketten, niet over politiek, niet over ideologie. Het gaat over kinderen, over hun veiligheid, over hun toekomst, over hun recht om op te groeien in een wereld die hen beschermt en niet verward. En precies daarom is dit gesprek zo belangrijk. Niet om te winnen, niet om gelijk te krijgen, maar om te begrijpen, om te verbinden en om te beschermen. Dit was Sal's Place Podcast. Bedankt voor het luisteren en graag tot de volgende keer. Tot zover Sal's Place Podcast. Volgende week meer. Kijk voor het laatste nieuws op salsplace.nl.